Dames en heren, beste Genkenaren, ik wens u een schitterend 2023. Met een hele goede gezondheid voor uzelf, maar ook voor de familie en vrienden. En met veel mooie en warme momenten in 2023. Als ik samen met u even terugkijk naar 2022, dan was dat een bewogen jaar. Denk maar aan het einde van onze COVID-crisis, maar ook het begin van de Oekraïne- en energiecrisis. Langs de andere kant zie ik ook heel veel mooie elementen in onze stad. Denk maar aan het dalen van de werkloosheid, maar bijvoorbeeld ook aan heel veel nieuwe investeringen in onze industrieterreinen, wat heeft gezorgd voor meer werkgelegenheid. Langs de andere kant gebeurde er ontzettend veel in onze wijken. Verkeersplannen die werden opgemaakt, maar ook in grote projecten zoals Seamine, Torch en La Biomista. Samen bouwen we onze stad Genk uit. Is het nu van het Sport in Genkpark tot Porta Vida? Is het nu van het ziekenhuis Oost-Limburg tot wijken in Noord-Genk? Het doet er niet toe. Overal wordt er geïnvesteerd, samen ook met de Genkenaren. En dat maakt onze stad zo mooi. Als ik ook kijk naar heel veel sociale elementen die we hebben gerealiseerd, dan ben ik heel dankbaar dat we bijvoorbeeld de kinderarmoede hebben kunnen laten dalen. Maar ook dat we ontzettend veel mensen kunnen helpen in moeilijke momenten en ze zo toch versterken om samen Genk te maken. Dat is wat ik alvast herinner van 2022. En als ik kijk naar 2023, dan gaan er ook weer heel wat zaken gebeuren in onze mooie stad. We werken verder aan de verkeersplannen in de verschillende wijken, maar we zullen ook tijd steken in wat grote werken die starten. Denk bijvoorbeeld aan de vernieuwde Evonskopeelaan, maar ook heel wat werken in Boksbergheide, waar we een volgende fase van de riolering realiseren en meteen ook de wegen eens helemaal heraanleggen. Maar er zijn ook andere projecten, zoals bijvoorbeeld de burgerbudgetten die in 2022 terug zijn opgestart en die we gaan laten landen in 2023. En combineer dat met het rijke verenigingsleven, de goede dienstverlening die we verder proberen uit te bouwen, maar langs de andere kant ook heel veel momenten waar Genkenaren elkaar kunnen ontmoeten. En zo zal 2023 ook weer een heel mooi jaar worden. Dames en heren, beste Genkenaren. Bij het start van het nieuwe jaar wensen we elkaar een hele goede gezondheid, want dat is ook ontzettend belangrijk. En dat wil ik ook doen namens de Genkse gemeenteraad, het Schepencollege en mezelf. En ik wens u, uw familie en uw vrienden heel veel mooie en warme momenten, grote, maar ook kleine ontmoetingen, want dat is Genk, dat maakt het verschil. En ik hoop u dan ook ergens in 2023 weer eens tegen het lijf te lopen voor een gezellige babbel.